En Paaspop 2012 ziet er weer fantastisch uit. En dat is mede te danken aan Misha de Bok van Square. En nog een hele hoop andere mensen die nu met jou en voor jou werken. Ja. In het kort, ja, leg maar uit, wat doe jij voor Paaspop 2012? Voor 2012 hebben wij eigenlijk het ontwerp gedaan en alle vormgeving samen met een team van creatieven. Eigenlijk alles wat je op het terrein ziet. Dus laten we even beginnen bij de ingang. Dat is echt jouw kindje. Je dat is wel een kindje. Ja. Je komt binnen en je zit al een toren van bijna 30 meter de lucht in. Op wat voor dag ontsproot dat uit jouw brein, hè? Eigenlijk die is als eerste ontstaan voor 2012. Die is Masters of Rock. Dat wil zeggen een grote skeleton en een hart. En er staan twee hele enge handen zo. Ook nog. Naast. Juist. Wat doen die eigenlijk? Want ik vind ze echt huis. Het idee was om daar, zeg maar, als je erin gaat, dat je toch nog verwelkomd wordt. En alsof is dat verwelkomen? Ja. Het grijpen. Oké, je wordt dus gegrepen, Masters of Rock. Dan die ingang, super grote stellage. Ja, het idee erachter was eigenlijk meer noodzaak, omdat we de ingang verplaatst hebben. We zijn eigenlijk naar een ander gebied gegaan met de ingang. En daardoor moesten we een brug bouwen over die man zijn land. En toen is het idee ontstaan om een soort strip te creëren. Waarbij mensen... Als je in Vegas bent. Ja, en dan kom je binnen en dan zie je eigenlijk het hele Paaspopterrein ontspruiten. Hoeveel maanden geleden is dit soort dingen bedacht? De eerste dingen beginnen eigenlijk rechtstreeks na het festival. Waar we vorig jaar ook over gehad hadden. Vorig jaar, als je toen live hebt gekeken, stond Misha ook beneden al te vertellen dat hij al plannen had voor 2012. Ja, dus die zijn er nu weer voor 2012. Dus tweede paasdag, dan zit jij morgen niet met een paasontbijt, maar zit je alweer met bouwtekeningen aan tafel. Ja, en afbreken, dan is het hier weer helemaal kaal. Ja. Maar de ideeën zijn er weer voor 2013. We blijven wel in deze setting. Ja. Maar het wordt wel weer anders. Verwacht het publiek dat ook van je? Dat ze inderdaad in een main stage binnenkomen en een andere kroonluchter zien. Wat andere vormgeving bij de resto lounge of noem maar iets. Ja. Misschien niet in eerste instantie, maar ze ervaren het wel als heel prettig. Je ziet dat Paaspop zich nu in de laatste paar jaar ontzettend aan het onderscheiden is. Qua decor en qua beleving. Heel divers qua publiek. Ook qua programmering zijn we nu. Tot theater, tot inderdaad gezellige DJ-setjes. Ja, ik denk dat het nu wel echt de aansluiting heeft gevonden met de grote festivals. En ook echt toonaangevend kan zijn voor de rest van het jaar. En dat is eigenlijk het doel. Dus dat we iets creëren waar we met Brabant toch trots op kunnen zijn. En waarbij we allemaal iets kunnen bijdragen. Ik ga even gewoon even zo. bij deze voor jou gewoon. Ik ben trots op jou. Het ziet er super uit. Ja, het is echt een team van honderden mensen die hier bezig zijn. 3 weken van tevoren beginnen we. En vanavond na de laatste drumslag, dan begint het alweer af te brokkelen, zeg maar. En wanneer zie je er niks meer van? Wanneer is Paaspop echt verdwenen? Qua decor is alles dinsdag weg. En qua tenten de eerste morgenmiddag al. En ik denk dat vrijdag weer een kaal land is. En dan hebben we in ieder geval de herinnering nog. Ja. En bijvoorbeeld op omroepbrabant.nl/paaspop de foto's. Misha, dankjewel en tot 2013. Tot 2013. Tot ziens. Daar is het. Ja? Hallo. Paaspop 2012 ziet er super uit. Als je al binnenkomt, wacht een torenhoge ingang je op. En je bent niet in Vegas, maar je bent gewoon in Schijndel. Aan dit brein ontsproten. Staat naast me Misha de Bok van Square. Hele goede middag. Dankjewel. Hoe lang geleden ben je gaan bedenken hoe dat het er allemaal uit moest gaan zien? Vanaf vorig jaar november. Maar de eerste ideeën ontstaan eigenlijk al gelijk na het festival. Tweede paasdag, dan heb jij al een idee. Zo moet het. Als je bijvoorbeeld binnenkomt, een gigantische ingang. Ja. Bijna 30 meter hoog. Met een echt Las Vegas gevoel. Ja. Waarom daarvoor gekozen dit jaar? In eerste instantie uit pure noodzaak, omdat we de ingang verplaatsten naar een ander gebied. En dan moesten we over een landerij heen van een agrariër hier in de buurt. Ja. Dus dan moet je creatief worden. Dus toen is het idee ontstaan om een soort strip te creëren, waardoor je eigenlijk achter de Las Vegas strip krijg je de Paaspopstrip. En dat is dus dit. En dat ontstaat. Dan kom je binnen, bijvoorbeeld de fans van de zware gitaren, die pakken de Masters of Rock. Als je daar binnenkomt, zie je een groot hart met een tolk erin. Zeker voor de klassieke oldschool fans, een heel herkenbaar plaatje. Ja. Er staan ook een paar, als je binnenkomt, staan er van die grote handen en die doen dit. Ik snap niet helemaal wat je daarmee gedacht had, hoor. Het idee erachter was een beetje met de gitaar. Het moest eigenlijk zo. En door allerlei constructieve dingen is dat een andere wending gekregen gaandeweg het proces.
net als met meer dingen. Het is een heel proces waarin je op een gegeven moment gaat schuiven en dingen gaat verplaatsen of toch net even anders. Nu word je gegrepen gewoon. Nu word je letterlijk gegrepen als je binnenkomt. Een roze panter. Binnen is er ook een hele hoop te zien van mooie kroonluchters tot etalagepoppen. Dat soort dingen bedenk jij met de jouwe ook? Ja, met een team van creatieven. En ook met qua uitvoering hebben we een heleboel mensen die hier allemaal aan bijdragen. Ook lokale ondernemers die met technieken komen die we weer kunnen hergebruiken of in kunnen zetten. Wij beginnen ergens in november al fullpool bouwen en 4 weken van tevoren zie je een crew van 150 man aan de gang. En vergeet ook nu niet een hele hoop mensen die nu nog werken die en vrijwilligers die het ook allemaal mogen maken. Absoluut. Duimpjes omhoog. Heel mooi met voorbereiden voor 2013. Ik verwacht weer mooie nieuwe ideeën. En dat liggen, we maken gewoon een afspraak met jou voor Omroep Brabant. Ja. Deel. Ja, heel goed. Misha, dankjewel. En probeer toch een beetje paas te vieren. Dat gaan we zeker doen. Dankjewel. Tot ziens.